Dat is de ultieme betrachting van iedereen, dat iedereen elkaar graag ziet. Hè. Ik vind het zo erg dat er zoveel... Weet je, ik draag heel het leed van de wereld op mijn rug. Ik kan niet gelukkig zijn als er ooit ergens iemand ongelukkig is. Dus het ultieme is dat we allemaal overeenkomen, maar ja, dat zal weer voor ons zijn. Hè. Oh, daar ben ik het wel mee eens. Ik ben ook wel, wat dat betreft, voor het communisme. Laten we maar alles delen. En zij die het goed hebben en vet zijn, laat die maar wat geven aan de magere. Absoluut mee eens. Mm-hmm. Leslie Ann Poppen. Die is verstandiger dan Goede Reliques. Een goed boek. Voetbal stikt mij tegen. Ik bedoel, ik kijk al 40 jaar extensief naar voetbal. En ik heb het allemaal gezien. Mm-hmm. Luiheid. Allee, domheid is... Ja, met domme mensen schieten niks op. Hé. Luie mensen zijn... Ja. Je moet je niet kapot werken in het leven. Je mag wel eens lui zijn. Ja. Goed gesprek. Omdat ik ondervonden heb, zo de laatste jaar, niemand wil met mij naar losse flirt. Dus moet ik het wel bij een goed gesprek houden. Hè? Ja. Ik heb al veel goede gesprekken gehad hè, de laatste jaren. En weinig geflirt, eerlijk gezegd. Wow, dat is wel echt een donkere ziel, hè? Ja, kinderen interesseren mij heel veel. Ik heb er twee en ze zijn mijn zonnen. Dus wat dat betreft brengen ze mij juist heel veel licht in mijn leven. Ze maken mijn leven lichter. Misschien... Ja, de zonen en dochters van Herman Brusselmans zijn misschien de straaltjes die hij nu af en toe mist. Ja, vrolijke mensen zitten op een terrasje hè, in de zomer. En ik zit dan over die kutboeken te schrijven, dus op depressie was iets. Hè. Dus ik ken niemand ook, ik lees heel veel biografieën en ik ken niemand in de geschiedenis die echt creatief was en goed was in zijn creatief werk die het zonnetje in huis was. Ja. Thank you.